Goedemorgen allemaal. Eind deze maand dan start er weer een Alpha-cursus. Daar ga ik nu niets over zeggen. U kunt straks na afloop bij de Alpha-stand meer te weten komen. Afgelopen voorjaar hebben we dat ook gedaan. En Kevin was een van onze deelnemers. En Kevin, jij was misschien niet zo heel erg van het christendom. Je gaat een beetje bij me weg. Maar je was niet zo heel erg van het christendom. Of misschien ook van God. Waarom koos jij ervoor om mee te doen? Allereerst dankjewel dat ik hier mag zijn. Adrian, fijn dat je me hebt gevraagd. Ik was inderdaad niet zo van het christendom. Ik heb ooit een keer, toen ik 6 was, mocht ik niet meedoen aan de eerste communie in mijn katholieke basisschool. Toen moest ik de klas uit, en net als alle kinderen die niet gedoopt waren toen ze een baby waren. Toen dacht ik, nou, ik geloof dat mensen uitsluit, daar hoef ik niet zo bij te zijn. En dat heb ik eigenlijk altijd volgehouden. Altijd gedacht, nou, geloof, ik vind het goed dat het er is, ik vind de normen en waarden fantastisch, maar het is niet echt iets voor mij. En toen kreeg ik een christelijk vriendinnetje. Zo'n beetje rond coronatijd. En die zei tegen mij, ja, ik vind het toch wel belangrijk dat jij er iets vanaf weet. Nou, dat was ik wel met haar eens. Want als je met elkaar bent, moet je ook elkaar begrijpen en openstaan voor elkaar. Dus toen heb ik gezegd, nou, dan wil ik wel mee naar Alpha-cursus. En ja, door corona was dat een beetje moeilijk. Ik wilde het niet digitaal doen. Ik werk al 40 uur per week digitaal achter een computer met allerlei Zoom-meetings. Ik dacht, dan wil ik het in persoon doen. En de eerste die open ging, toevallig van een kerk waar we ook een dienst hadden gezien met kerst, was de Wijngaard. Dus toen zijn we daar afgelopen voorjaar, ik denk 2 dagen voordat het begon, hebben we ons nog ingeschreven. En toen kwam ik in de groep bij Adrian. Nou, we zijn dan een keer of 10, 15 bij elkaar geweest op een maandagavond. Formule is altijd, je eet eerst met elkaar. Daarna kijk je een klein half uurtje naar een alfafilm over een thema wat te maken heeft uiteraard met christelijk geloof. En daarna heb je het erover. Kevin, wat heeft het jou gebracht? Meer dan ik had gedacht eigenlijk. Ik dacht, ik ga daar naartoe. Ik krijg gratis eten, dat is fijn. Gratis eten was ook heel erg goed trouwens. En ik dacht, ik ga daar naartoe zodat ik mijn vriendin beter leer kennen en beter leer begrijpen. Ik had niet verwacht dat ik er zelf voor mezelf zoveel uit zou halen. Ik had niet voor mezelf verwacht dat ik aan het eind serieus ergens toch wel tot de overtuiging was gekomen dat God bestaat. Ik ben nog zoekende naar de relatie die ik met hem kan aangaan. Maar ik ben wel op het punt dat ik denk God bestaat en ik voel daar heel veel vertrouwen uit. Als je dan vraagt wat heb ik er verder van gekregen. Ik dacht altijd als je christen wordt dan verander je heel erg en dan krijg je zo'n hele heilige glimlach en dan loop je glimlachend door het leven. En dat is wel een beetje zo, maar ik denk dat wat ik ervan gekregen heb vooral heel klein is. Ik voel iets meer vertrouwen, ik voel iets meer geduld, ik ben iets vrijgeviger. En ik ben denk ik daardoor een iets leuker persoon geworden. En ik voel me daar ook beter onder. Dus ik heb er heel veel meer voor gekregen dan ik ooit dacht en daar ben ik heel erg dankbaar voor. Vandaar ook dat ik hier sta op dit podium. Misschien om mogelijke misverstanden te voorkomen, hè? Hier staat op die poster ontmoeten. Vragen en ontdekken. Komt dat een beetje overeen met het karakter zoals jij dat hebt ervaren, Kevin? Of was het meer een kwestie van ontmoeten en indoctrineren? Nou, jij hebt wel goed je best gedaan om te indoctrineren, Adrian. Maar nee, ik denk dat het juist het open karakter was dat mij heeft geholpen. De eerste paar sessies waren heel vrijblijvend, waren heel laagdrempelig eigenlijk. En het ging vooral over wie is Jezus, wie is het geloof, wat is het geloof, hoe kan je daarmee omgaan, wat kan het voor je betekenen. Maar het ging vooral ook over hoe kan je in het leven staan en met mensen omgaan. En het feit dat er niet werd gezegd, je moet geloven in God, je moet een relatie aangaan met Jezus. Maar dat er werd gezegd, je kan geloven in God en Jezus staat er voor je als je dat wil. Dat vond ik heel warm en vertrouwd en dat haalde mij stapje voor stapje een beetje over om me steeds meer open te stellen. En ik denk juist dat ongedwongen karakter is waarom ik het iedereen, zelfs mensen die niet geloven of die niet willen gaan geloven, zou aanraden om het wel te doen. Want je wereldbeeld vergroot er gewoon van. Nog een klein misverstandje wellicht. Is Alpha bedoeld om mensen bij deze kerk te praten? Nee, alhoewel jij wederom goed je best hebt gedaan. Maar nee, dat idee heb ik helemaal niet. Ik denk dat als je weggaat bij deze Alpha-cursus en je bent op het punt dat je zegt, nou, ik ga voor mezelf de komende 5 jaar ontdekken
wat de Bijbel, wat Jezus en wat God voor mij kunnen betekenen, dat iedereen van de Alpha-cursus tevreden is en dat een mooi resultaat vindt. En dat iedereen gewoon blij is dat ze je hebben leren kennen en dat ze de kans hebben gehad om met je in gesprek te gaan. Dus ik denk dat dat, ja, het is echt heel vrijblijvend en ik kan het iedereen aanraden. Ook mensen die hier vandaag voor het eerst zijn en nog twijfelen, doe het gewoon, want je komt eruit als een rijker persoon. Ten slotte, Kevin, toen jij 6 was, geen commune. Ik zag dat je zo straks een avondmaal hebt meegedaan. Was dat de eerste keer? Nee, ik heb nog 1 keer ergens anders meegedaan. Maar dit was de 2e keer. Maar wel de keer die het meest betekende. Dus dat is misschien wel wat waard. Nou, betere reclame. Hè? Goed.